Hij is groot, hè? Misschien wil ik hier trouwens wel in bevallen. Zo, hallo. Nou, daar ga ik weer hoor. Want ik heb deze video namelijk al een paar keer opgenomen. Maar elke keer dan... Wat was het de eerste keer? Oh ja, toen had ik echt heel verkeerd licht. En de tweede keer was ik helemaal onscherp. Dus ik weet niet wat het is met deze video, maar goed. Anyway, ik heb hier een tas. Die is dus al ingepakt. En dat is, jawel, mijn vluchttas. Oké, eerst eventjes over de tas. De tas is echt geweldig. Nou, ik zal het straks nog even laten zien als hij helemaal leeg is. Er past nog meer in dan in een koffer. Dus vandaar dat ik voor deze tas ben gegaan. Hij is van Child Home. Hij is gewoon echt, wat vet groot. Oké, ik ga beginnen met alles gewoon even leeghalen. Dan kunnen jullie zien wat ik in mijn vluchttas heb zitten. Wat ik belangrijk vind zelf. Ik heb meerdere lijstjes die ik af ben gegaan. En daarvan heb ik gewoon een beetje gekeken wat ik zelf belangrijk vind. Gevraagd aan vriendinnen, hoe deed jij dat toen je naar het ziekenhuis ging? Wat vond jij handig? En ik heb zelf een checklist gemaakt. Die kun je zien op mijn blog, want die heb ik eventjes uitgewerkt. En die vind je in de beschrijving hieronder in de video. Ik zal even beginnen met de zijvakjes, want daar zitten de meest belangrijke dingen in. Voor mij althans. Telefoon, die heb je natuurlijk nog niet erin zitten. Maar wel een van de belangrijkste dingen om ook even aan te denken natuurlijk. Oplader. Sterker nog, ik heb zelfs een extra oplader gekocht. En gewoon erin gedaan. Want als ik een van mijn eigen opladers hierin moet gaan doen, dan vergeet ik dat misschien wel. En nu is het gewoon eentje extra die we niet op dit moment gebruiken verder. Oké, de papieren. Paspoort van mij en paspoort van Bart. En ook niet heel onbelangrijk, de papieren van Bart om aangifte te doen. Omdat wij niet getrouwd zijn. Dus hij zal aangifte moeten gaan doen van de geboorte. En dan heeft hij deze papieren nodig dat wij dat al hebben aangegeven. Gaat hij zelf vergeten? Dus gelukkig dat het er al in zit. Dan heb ik zelf een oplader en een batterijtje mee voor onze vlogcamera. De vlogcamera gaat mee, deze gaat mee. En dit zit dan alvast in de tas. SD-kaartje zit er altijd in. Dus dan hebben we die gewoon bij ons. Kleingeld. Dat heb je namelijk nodig voor misschien een rolstoel of iets, een karretje, je weet het niet. Maar dat had ik in ieder geval gehoord, dat je dat nodig hebt. Dus gooi even een paar euro's en 50 centjes in je tas. Oké, dan toilettasje voor mezelf. Zal ik even laten zien wat daarin zit. Een tandenborstel. Ik heb zelf een elektrische, dus ik dacht, ik koop gewoon even zo eentje. Makkelijker meenemen. Tandpasta. Een klein flesje droog shampoo. Dagcremetjes. Een kleine belly balm. Kleine shampoo. En een kleine conditioner. Nou, en dan heb ik wat make-up mee die ik toch niet zo vaak draag. Omdat ik dan gewoon wat basic make-up bij me heb voor het geval dat. Deze vond ik heel erg fijn daarbij. Dit is namelijk een BB cream. En die ja, kun je gewoon even lekker opsmeren als je toch nog een beetje een kleurtje wilt. En deze vind ik heel erg handig omdat er een spiegeltje in zit. Voor als je niet uit je bed kunt komen, kun je toch nog een beetje opmaken. Nou ja, voor de rest gewoon een mascaraatje. Een lippenbalsempje. Ook wel lekker, omdat ik altijd hele droge lippen heb. En niet te vergeten, elastiekjes om haar vast te doen. Want dat is echt super erg als je die niet hebt. Want ik weet niet of jullie dat kennen, maar als je haar vast wilt en het kan niet, dat is gewoon echt erger nog dan bevallen zelf. Super belangrijk, echt een mega chille chillbroek. Dit is een zwangerschapsbroek ook nog. Die gaat echt helemaal over je buik heen. Hij is echt zo super zacht. Ik draag deze ook nog steeds, dus ik ben hem steeds aan het wassen en dan weer in die tas aan het stoppen. Ja, dat is best wel lastig. Maar goed, ik ben nu pas op 36 weken, dus het kan natuurlijk best zijn dat het nog 4 weken duurt. Dus ja, zonde om dan niet intussen tijd meer te dragen. Een flesje, omdat je dan daar je water in kunt doen en niet steeds in bekertjes hoeft te doen. Deo, of course. Make-up doekjes om je make-up eraf te halen. Je weet nooit in wat voor toestand je daar aankomt. En dan wat eten voor, I don't know, tussendoor. Chocola, moet je gewoon bij je hebben toch? Een of andere caramel dingesbar. En nog een paar extra barren. Een borstel. Je hebt er altijd wel eentje extra liggen misschien. Dus die kun je dan gewoon in die tas al vastleggen. Een boek. En in mijn geval is dit een boek wat ik al heel graag een tijdje wil lezen. Maar nog niet aan toe ben gekomen. En mocht ik daar wel aan toe komen tegen die tijd. Dan graag deze. Want dit is een boek over je baby natuurlijk grootbrengen. En dat wil ik heel graag goed doen. Dus kan ik me misschien meteen een beetje nuttig inlezen. In plaats van dat ik iets onnuttigs ga lezen. Mocht ik er dan toch tijd voor hebben. Dan voor Bart een shirt en een boxershort. Mocht hij ook moeten blijven slapen. Dan heeft hij in ieder geval even iets schoons om aan te doen. Nou, nog meer kleding voor mezelf. Dit is gewoon echt een heerlijk topje. Ik zal heel even laten zien. Want het is echt gewoon dat je hem open kan doen aan de bovenkant. Vind ik heel belangrijk. Want misschien wil ik hier trouwens wel in bevallen. Want op het moment dat je dit aan hebt
en je baby wordt op je gelegd, kun je dit open doen. En heb je wat meer huid-op-huid contact met je baby. En ik vind dat zelf best wel belangrijk. En dit is gewoon een pyjama. Hele zachte ook. En hele fijne. Van de Hunkemöller lekker een beetje dunnig. Broekje. Een truitje. Heel lekker zacht trouwens. En lekker warm. Warm is volgens mij ook wel belangrijk. Dan neem ik mijn badjas mee. Die doe ik er nu nog niet in, want die draag ik nog heel vaak. Maar die gaat er wel in op het laatste moment. En deze, die gaan er in op het laatste moment ook in. Maar die draag ik ook nog steeds elk moment van de dag, zwart. Dus die kan ik er nu nog niet in doen. Dan van die gruwelijk erge dingen zoals je kraamverband. Dus ga je ook mee te moeten nemen. Maar ik vroeg het gisteren aan een vriendin en die zei weer van, nou, dat krijg je daar gewoon. Oké, babyspulletjes dan. Nou, dit is ook wel heel belangrijk om hem lekker mee naar huis te kunnen nemen. Zo'n wikkeldoek. Dit is een hele zachte van Petit Jules. En dan kan je hem gewoon lekker inpakken als je hem in de maxi-cosi of bij je wil hebben. Nou, voor de zekerheid maar even een grote hydrofiel luier. Ik weet niet of ik dit echt nodig heb. Hij moet natuurlijk niet koud krijgen als we naar huis gaan. Super veel rompertjes, want ik wist echt niet wat of welke maat. Heel erg moeilijk. Ik heb maat 50, maat 56. Het is dit. Dit is zelfs nog voor de zekerheid een maatje 44. Genoeg rompertjes. Ja, en natuurlijk leuke pakjes. Ik heb bijvoorbeeld dit pakje. Super schattig. Met bijpassend mutsje. En bijpassende sokjes. Want het moet natuurlijk allemaal wel matchen. En stel dat het niet past, dan moet je ook weer een nog kleiner pakje. Met weer een matchend broekje. En stel dat je gewoon ergens anders zin in hebt, dan moet je nog een ander pakje. En nog een ander mutsje. Deze is van Kuka. Lief, hè? Zo lief. En deze ook trouwens. Die had ik van Celine gekregen. Semi. Heel lief. Misschien helemaal niet nodig, maar ik weet het echt niet hoor, wat ik allemaal moet meenemen. Dit broekje, met dit rompertje. Nog een dekentje. I don't know, gewoon een extra dekentje. Oh, dit vergat ik nog, dat heb ik ook nog voor mezelf. Een voedingstop. Dit is misschien ook wel wat om in te bevallen. Omdat je dan gewoon meteen een voedingstop aan hebt die je open kunt doen. Ook wel fijn. En dit is echt een heerlijk broekje. Ja, als je zou kunnen, dan zou je echt allemaal van dit soort broekjes moeten hebben. Want je kan natuurlijk geen klein broekje of stringetje of wat dan ook aandoen. Want dat kraamverband kan daar gewoon niet in. Dus ik zou gewoon of voor dit gaan. Dit is trouwens ook nog een voedings-BH die ik meeneem. Of een grote boxers. Gewoon. Kan ook van je vriend. Dat heb ik ook vaak gehoord. Maar deze had ik gewoon even bij de Action gehaald. Gewoon grote boxers klaar. Extra sokken. Zowel voor hem als voor mij. Ik ben niet zo heel erg van de dikke sokken. Dat las ik wel op heel veel dingen. Van neem dikke sokken mee. Maar ja, ik hou er zelf niet zo heel erg van. Voor mij is gewoon sokken goed. Met mijn sloffen. Nog een paar broekjes. Deze zal wel heel erg leuk zijn voor Jola om al aan te doen bij hem. Als Jola komt. Nou, ik weet niet waarom, maar luiertjes. Het schijnt ook dat ze dat daar gewoon wel hebben. Maar I don't know. En ik neem ze gewoon mee voor de zekerheid. Ik heb toch zo'n lekkere grote tas. En dan ook de doekjes die erbij horen. Ik heb trouwens van Lily Doe. Dat is op een natuurlijke basis. Nou, dat is de tas. Zoals je ziet, hij is groot, hè. Past echt heel erg veel in. En daar ben ik echt heel erg blij mee. Dus dat was de tas. En dan neem ik natuurlijk ook nog de maxi-cosi mee. Dat is ook niet heel onbelangrijk, omdat je daar natuurlijk je babytje veilig in wilt vervoeren. Wanneer je hem terug mee naar huis neemt. Dus die staat alvast klaar in de gang. Kijk maar, deze is het. Met deze heerlijke zak erin. Deze zak is van Kuka. Daar ben ik ook heel erg blij mee. En ja, dan kunnen we hem gewoon lekker in meenemen naar huis. Je zou hem natuurlijk in de auto kunnen klaarzetten ook al. Maar in ons geval weten we nog niet of dat we met de auto gaan of met welke auto. Dus we laten hem nu nog even zo in de gang staan. Dit was volgens mij zo'n beetje mijn lijstje. Mocht ik nog dingen vergeten zijn, laat me even weten als jij nog tips hebt over wat er mee moet. Ik had trouwens ook nog iets gezien over zoogcompressen. Volgens mij moet ik die er ook nog in doen. Excuse me, die heb ik er nog niet in gedaan. En ja, dat was het. Dus als je het wilt teruglezen of afvinken, dan kun je mijn lijstje via de link beneden even terugvinden. Dankjewel voor het kijken naar deze video. Tot morgen weer in een nieuwe video, vlog. Doei! En abonneer als je er nog niet bent. Zou ik heel leuk vinden. Rock that joint.